4 jaar naar Amerika, Tinus. Het is nogal wat. De vorige keer mocht ik nog met je mee. Dit keer ga je het alleen doen. Maar goed, sociaal dier dat je er bent. Je zult snel veel nieuwe maatjes vinden. Maak er wat van. Maar eerst wil ik je laten zien wat je allemaal achterlaat de komende 4 jaar. Want dit past er allemaal niet in je koffer. Vergeet nog één ding. Oh ja. Ja, Tinus, de Gelderse Kade, de Nieuwmarkt, AZ. Maar er zijn ook nog wat mensen die wat tegen je willen zeggen en op die kun je niet in je koffer stoppen. Tinus, welkom in de States, jongen. Hey, bij deze wil ik je even... Oh, wacht even. Deze herrie zal je de komende tijd vaak genoeg horen. Die ga ik eerst even muten bij deze. We kunnen ons even richten op het echte werk. Hey, bij deze veel plezier gewenst in de States en succes met je onderzoek. Maak er wat van en ik ga je zeker opzoeken. Hey, groetjes. Later. Hoi. Oké, Tinus. Hier vanuit Canada. Een afscheidsberichtje. Allerbeste daar in de States. Laten we maar eens even een kopje ruiken. En ik hoop dat je in de zomer met een kerst weer terugkomt. Ik wil maar eens even langskomen in ons nieuwe huisje. En goede tijd daar. En hou je kop lekker kaal. Oké. Okay. Aan mij de grote eer om jou in ongeveer 10 seconden te vertellen dat ik je onwijs veel succes wens in 4 jaar Amerika. Ik zal je ontzettend missen, maar één tip van mij, maak er een ongelofelijke mooie ace van. Nou ja, beter dan deze. De wereld volgens Tinus S. Ja, het wordt een mooi avontuurtje, Tinus, dat kan niet missen. Ik heb helaas niet zoveel begrepen van al die moeilijke woorden die jullie altijd gebruiken in die academische... tempel daar in Groningen, dus vandaar dat ik daar niet zo goed in mee kan doen. Waren het niet, ik heb wel één ding onthouden, dat had met je scriptie te maken. En met dat in mijn achterhoofd kan ik toch alleen maar zeggen dat het de komende 4 jaar primetime in de States gaat worden. En ik wens je super veel plezier, Tinus. En je krijgt de hartelijke groeten van Gilles. Dag! Hey Tinus, daar zitten ze dan. Hij draait? Ja, hij draait zeker. Oh, hij draait, oké. Okay. We hebben even besloten om even een biertje te drinken op jouw gezondheid. Je mooie trip die je gaat ondernemen tot over 4 jaar. Ja, want het laatste ook die mooie uitspraak van, hoe was het ook weer? De baas ziet maar één ding, zijn doel, de wijze plukt de bloemen langs de weg. Nou, volgens mij ben jij al heel wat bloemen aan het plukken en dat zal je de komende 4 jaar zeker gaan doen. Dus daar blijven we graag op de hoogte en we zullen nog vaak een biertje op je drinken. Laten we doen. Proost. Proost. Martijn, ik wil je ook graag een steentje bijdragen aan deze opnames. Ik wens je heel veel succes. Ik weet dat je dat heel graag wil doen. Ik kom zeker een keer bij je kijken en maak er een leuke tijd van. Nu ga zitten. Ga zitten. Ga zitten. Zit. Martijn. Mijn wens is dat je een hele fijne tijd tegemoet gaat op Stony Brook. Ik vind het fijn voor je dat je gaat. Een nieuwe uitdaging die je zeker tot een goed einde zal brengen. Heel veel succes en groetjes. Doeg!
Tinus, dit kamertje ken je als geen ander. Dit is de Pijp, zoals je weet, midden in de stad Amsterdam. Dat is waar jij toch ook een jaar of anderhalf, denk ik, gewoond hebt. Ik wil je vanaf deze plek, vanuit de stad die zo dierbaar is, heel veel plezier toewensen in Amerika. Maak er een hele gave tijd van. Ik vind 4 jaar enorm lang. Ik kan me ook niet voorstellen dat we over 4 jaar weer hier zo zitten. De situatie zelf bij iedereen heel erg anders zijn, maar dat maakt het misschien alleen maar heel erg interessant. Maak er een gave tijd van en ik ga eruit met een heel leuk nummer voor je. In de stad Amsterdam waar de zeelieden. Als je hier niet meer zitten, denk hier gewoon even aan. Veel plezier daar, man. Martijn, we wensen je veel plezier. We weten zeker dat je iets moois van ons wilt maken. En we zien je snel. En we blijven je volgen. Dag. En ik hoor nu Dalida. Buenas noches. Hey Martijn, geniet. Je ruilt hip Amsterdam in voor nog hipper New York. Zet de Big Apple op zijn kop. En veel succes, veel plezier. En ik zie je wel weer in New York. Hey Tinus, ik ben het, Mees. Ik wil je ontzettend veel plezier wensen in New York. En ik hoop dat je over 4 jaar heel snel je biezen pakt en ons hier komt vergezellen in Amsterdam. Ga je ontzettend missen en ik hoop dat je ons niet gaat missen. Make sure you get back. Tinus, wat kan ik zeggen jongen? Het allerbeste in de States. Ik hoop dat je een paar supermooie jaren tegemoet gaat, veel wijsheid opdoet. En daar ooit Nederland weer mee inpakt. En als je het even niet meer ziet zitten, denk dan terug aan je tijd in Hell's Kitchen. Altijd weer goed voor een glimlach. Ciao. Hey Martijn, alle gekheid even op een stokje. Deze twee zijn voor jou. Zet hem op in de Verenigde Staten. En keep in touch. We hebben elkaar leren kennen in Groningen. Maar de meeste tijd die we samen hebben doorgebracht was in Amsterdam, in de Bushuisbibliotheek. Nou, je zult in Stony Brook ook wel veel met je neus in de boeken moeten zitten. Dus ik hoop dat je daar minstens zo'n fijne studieplek vindt. En misschien heb je zelfs wel je eigen kamertje. Hoe dan ook, ik kom het graag een keertje uitchecken daar. Succes! Martijn, we wensen je veel plezier in Amerika, maar met jouw attitude kom je er vast wel. En wij willen je natuurlijk ook heel veel plezier wensen. Ja, zet hem op, jongen. Doeg. Hey Martijn, hier even een kort berichtje van mij. Ik wil je bij deze alle succes toewensen natuurlijk in Amerika. En een hele fijne avond. Ik denk dat je het wel heel leuk zal hebben vanavond. Nou, ik kom je zeker opzoeken, want nadat ik in New York ben geweest, ben ik er natuurlijk zelf aan verslaafd. En jij moet natuurlijk, als je tijd hebt en geld, even naar Brussel toe komen. Want dan gaan we daar even een feestje bouwen. Hey Martijn, how are you doing? I just want to say, stay fight, good luck, and I hope one day to see you, perhaps in this fine city behind me. We can go out and just drink some beers and have some fun. So, until then, bye. And I say hello. Welcome back, Marty. I'm excited to see you. Just a couple more days. And also, I must introduce you to baseball, the New York Mets. You're gonna love them. It's orange, basically Dutch. You can't go with the fucking Yankees. Don't you dare go with the fucking Yankees, you hear me? And I'll see you soon. Talk to you later. Ciao, ciao. Het is wel duidelijk, Tinus. Sociaal gezien ben je al lang gepromoveerd. Waarom moet je ook zo nodig weg eigenlijk? Met jou stappen op dat vliegtuig een heleboel gebbetjes, bakkies, andere gezelligheid. Ja, dat ga ik best missen, moet ik zeggen. Maar even doorklemmen en je bent weer een heel mooi avontuur rijker. Maak er een hele mooie 4 jaar van daar op Long Island. Ik kom je er zeker tegen en tik hem aan.